Heerenveen pakt een punt in NEC, maar wat zit Kees van Wonderen der eens mij op? En Sjors Ulte zit net meer op de trainerstoel bij Cambuur. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Cambuur krijgt hier nou werkelijk echt dikke billenkoek. Als je nou scoren, jongens, dan ben je spekkeper. Nou moet het gebeuren. Oh, wat gun ik dit, Kees van Wonderen. Geen kopburren en dan zit hij erin. Die show, die zet de Castilli daar even voor Joker. En bam, dan zit hij erin. Jongen. Ja, Gabi Castilli werkelijk volledig van lul zet. Komt ervan, ja, die gaat er weer in. Dat is wel die kwiet, dat is hij weer. Dat is hij weer. Ja, René Kriwak. Jazeker, en het is het eerste doelpunt van Patrick Walemark. Ja, maar eigenlijk komt hij vol slooien op het konto van Osama Saroui. Met het fjouwerie, Scott. Ja, het wordt fjouwerie. Oh jee. Ja, ik ben er al een beetje benauwd voor. Het is hier niet in. En de doelpuntenmakker is een orde bekende. Dat is Bas Dost. Ja, dan hangt hij er nog in, hè. Jongen, verder de Kijk jong. die bal weer op van Keut op de achterlinie vastzit. Och jongens, jou nou eens een keer dat laatste tikje, maar dat doet hem maar net. Begin ik al 4, ja. Het wordt 4-12. Jongen. Ja, en de heren die zitten er weer klaar voor in de vertrouwde opstelling. Geert van Tuin, Roelof de Vries en Andor Faber. Mooi dat je hem er binnen, jongens. Want het is het 9 oktober. En zo'n 20 november, dat wordt het nog even, hier wij een hele mooie gast regelen. Dat hebben we oude de weekend, hebben we dat definitief fastline. Zo'n 20 november, dan komt Sjors Ulte te gast. Nee, Maar- het oor zijn. Het Oosten, ja, die komt toch net? Hij Nee? komt net. Hij wil voorlopig net in de media. Nee? Nee, Vertel even, jongens, want... Dus ook sinds dat kind alsnog, maar dat komt dus... nee hij had van de media hebben contact met hem gehad en had hij onjoen dat hij zo'n 20 november net naar uw stad komt. Omdat hij dus voorlopig een soort radiostilte in acht neemt. Oké, nou goed. Meestal had dat maar het contract te maken, hè? Contract ontboen. Er zit vaak, dan wordt vaak de afspraak maken, even niks zeggen. Nou ja, maar voordat we Meestal, er hè? gelijk op ingaan, het contract is nog net ontboen. Hij is op non-actief zet, dus daar zal nog hoe contract ontbinding praten worden, denk ik. Maar Ja. ja. Maar goed, ze ben uit elkaar. Cambuur en Sjors Ulte. Pascal Bosgaard van Dordrecht jouwt hem het laatste setje. Dat klinkt wat emotioneel, Arie. Vies het spietig dat hij voort is? Nee, ik vind het net spietig. Oh. Nee. Kom dat- ik zo oer? Nou, nee, wat ik zei, dat klinkt wat emotioneel. Nee, of zo, ik ben eerder verkoord. Nee, Oh, het is is, dat het? nee, voor mij is het eerder een feestdag als dat het echt heel verdrietig is. Zo. Nooit Nee, aan maar mij vandaan. het verlies in Dordrecht, die echte druppel. Ja, dat is wel de druppelwest. Die is hut onkomen. Ik kreeg al vrij snel in het weekend berichten vanuit de Rie van Commissarissen dat dit als een mokerslag onkomen is. Dat binnen de Willen die broek binnen. Ze zijn we zijn nou even knockdown. 8 tellen rust. Wij weten het even net meer. En nou, daar begon het al in mei. En dat heb Ja. hem in het hele weekend wel een beetje trots, dat gevoel, ja. Ja, dat snap ik ook wel. Want Dordrecht eindigt vaak als 18e. Als ze zoontje eindigen, heeft ze een fantastisch seizoen. Ja, En dan maar verlies je ik- met 4-2. Heel slecht is het elftal van Dordrecht dit hier nou echt weer net. Zit een protte spelers van Feyenoord ook bij. Het voetbal best wel aardig. Maar ja, Tim, Cambuur wordt ook wel weer heel aardig weg. Ja, als je 4-2 verliezen van Dordrecht, jongens, dat is toch Dat is niet gewoon goed. een blamage. Ja, dat is Nee, niet dat goed. is- Nee, ik ging gewoon verliezen van de nummer 6 in de KKD. Dat ging gewoon. Oké. En je kan ook gewoon verliezen van Jong FC Utrecht. En je kan ook gewoon verliezen van Jong PSV. Nou, die erachter Nou, wat Jong PSV wel. Jong PSV wel. Maar en de manier waarop, daar gaat natuurlijk al Ja, aan daar de gaat het om. je kind verliezen van FC Ja. Dordrecht, maar net op deze wijze. Nou, maar we wel constateren dat Cambuur ook weer zelf een ongelooflijk soort prachtige kans mist had. Hè? Ja, maar dat is de West. Ja, ik ben de best, ja. Ja. Het is een soort, ja, dus 4-4 kind. Zo was je al nog maar het schakelprogrammaatje. Ja. En dat is eigenlijk de... Ja, natuurlijk. Ja, het schakelprogramma. Als je iets te laat inkijkt bij Cambuur, is er vaak al met 2-0 achter. Nee, dat moet er echt bij wezen. Maar want dit worden 4 minuten, toen weer 10-0 voor Dordrecht. Dus, Ja. Maar ik kan nog de Geerverdig zien, maar dat is juist die hele wedstrijd. En een Geerverdig had net altijd een goed beeld. Ja, als je 4 verliezen, kans was natuurlijk. Maar die geervetting, want die hebben wij, ik broek voor het Cambuurjournaal, die wie prima. Maar er zit die grote kans in van de water. Scoort oer, 2 keer een kopbal, net goed. Balk. Ja, goed, het is toch dat wie eigenlijk een beetje symbolisch voor hoe het net roen. Balk dit, iedereen miste, er komt zijn balsje voor in. En dan missen de 12 verdedigers van Dordrecht. Denken, nou, dat is lekker. Dan kan ik hem erin zetten. Dan stroffelt hij uit zijn eigen poorten. Dat wie eigenlijk symptomatisch. Ja, maar uiteindelijk verliezen ze dus dat wie op Vreetioen. Ja, En hoe gaat het dan verder? Want ik weet in elk geval dat er op Snointioen het een crisishoel is West. Ja. Ja, de eerste sneun binnen de eerste partijen al bij elkaar kwamen. Even de eerste emoties zakken litten. En sneun hebben we erop peteren West. Ik mij Ulte.
Nee, net mij OT. De selectie, in ieder geval Juster en Joert, Snijn en Manje vrij. Snijn had er inderdaad een soort van crisisoerlis plakvoen tussen de rier van commissarissen en de directie. Dat oerlis had midden in de nacht door. Ja, wij binnen tot ik ben zelf tot zomerminuten van jou van online was, maar een lid van de rier van de commissarissen die dan nog zo vriendelijk wie om mij zo nou en dan per app toch even te vertellen dat hij niks te zeggen hier, maar dat ze nog wel steeds in bespreking zitten. Dus ja, dat doen we het jou vertoven. En toen zei ik, maar dan gaat hij weg, ga ik op bed. Ja. En Andor Leij al trouwens, wat toen. Ja, ik denk met fit versie Joert, want er staat wat te gebeuren. Ja, precies. En dat, Maar uiteindelijk zijpelt het nijs dan toch dat het echt definitief hoe wordt het wel duidelijk wist. Als je begint wat te app met de dwan. En alles wat we appen en belden van de rier van al bellen van de rier van commissarissen, die nam net op. En reageerde net op een app in antwoord begon. En op les weer erin, ik zal zijn naam verder net nemen, die zei, ja, maar ik kan daar even net reageren, want ik zit in een meeting. Dat is wat hij broekte. Ik zit in een meeting. Op Snijden om jou wel. Ik denk, Snijden jou Alven in een meeting. Dat is toch wel bijzonder. Dat is crisisoelis. Dan weet je wel waar het ook gaat, of niet? Ja, dat denk ik Wel wel. lekker trouwens als je nu nou in de directie of in de RVC zit en je shared dit verhaal. Dan denk je ook, nou, lekker dan. Dat is wie veel iets schande. Maar dat is bij Cambuur nice, want er is altijd wel een die trekt. Bij Cambuur is er net zo goed in dingen. Maar al die apps, dat appverkeer, je nul informatie verder hoor, wat er inhoudelijk bepraten worden. Okay. Maar dan kennen wij wel natuurlijk ongeveer. De verneemt dat het een vulkaan is die begint te broeien en te broeien en die staat op uitbarsting. Nou ja, die uitbarsting had van de morgen van een midje plakvoen. Ja, precies, want we laten we even hier naar Etienne Rijnen. Hij is de technisch directeur. Wat hij zei over het non-actief stellen van de trainer Sjors Ulte. Nou, wij zien in dusverre hoe we er nu voor staan, zien we nog te veel verschillen in het niveau in het elftal. En wij denken dat we met dit besluit meer stabiliteit in dat elftal gaan krijgen en rust binnen het team. Is het niet vroeg om na 3 nederlagen al iemand aan de kant te zetten? Vroeg, laat. Het is best lastig om in te schatten wanneer nou precies dat juiste moment is. Wij denken dat dit het juiste moment is om dat te doen. Waarom is dit dan het juiste moment? Nou, je gaf net al aan. 3 wedstrijden op rij verloren. Dan hebben we afgelopen vrijdag echt wel een flinke tik te verduren gehad, moet ik eerlijk zeggen. Je kan een wedstrijd verliezen. De wedstrijd waarop, dat was dusdanig onvoldoende. En in de gedachte van, gaan we dit op deze manier, gaan we daar nog heel veel verbeteringen zien. En dat gevoel bleef achter. En nogmaals, daarvoor hebben we nu dit besluit genomen. Sta jij als TD hier persoonlijk ook achter? Ja, ik sta hier ook persoonlijk achter. Uiteraard. Ja, hij kan ik net doorzetten. Nee, hij kan het doorzetten. Nee, maar hij is net statutair verantwoordelijk. Hè? Daarom stelde ik die vraag. Want hij is inderdaad, we hebben het eerder gehoord, het is wat ingewikkeld. Hij is wel technisch directeur, maar hij is net statutair bevoegd om beslissingen te nemen. Dat binnen Art de Graaf en Harry van der Zee. Dus in die zin... dat ben feitelijk zijn bazen. Toch? Van waar? Van Etienne. Nee, want die ben beide directeur, dus die zit op hetzelfde niveau. Okay. Alleen omdat die statutair directeur binnen die beslissingsbevoegd ze altijd aan jit. Dat is het lietse verschil. Maar het kind dus zou wezen dat Rijnen misschien wel heel goed gearwerkje koer, maar Ulte. Dat is toch seksa? Hij koert toch echt heel goed gearwerkje, maar Sjors Ulte. Nou, die signalen is wel dat binnen signaal die ik wil krijgen. Maar het kind dus zou wezen dat hij vond dat Ulte er net uithoegde. Maar omdat hij het zijn neer te sissen had, net beslissen mij, hier het kennen dat hij gewoon oerroeld was. Dus vandaar dat ik die vraag stelde. Maar ja, inderdaad, hij mat wel sissen natuurlijk dat hij je wel achter zit. Ja, nou is dus Ulte op non-actief zet. Voordat we naar de stellingen gaan, jongens, even duidelijk. Ze hebben het nog net zo zijn, maar Henk de Jong komt terug, toch? Ja, die komt weer om. Ja, dat kan net oors. Dat is het sentiment wat eigenlijk al van al het... we komen er nog wel even op waarom straks, denk ik. Maar het sentiment wat eigenlijk van het begin wel boven deze club hongen had. Toen Henk de Jong echt ziek weer, toen wie er net mee deed, heel hut om Henk de Jong begon te roepen. Dat koel gewoon net. Maar nou hij weer beter is en dat zelf heel hut communiceert dat hij beter is. En dat hij graag weer trainer worden wil. En dat die trainer worden wil net van een jeugdelftal, maar van een eerste elftal. Ja, dan kist het sentiment uittekenen wat er bij die supporters ontzit. Ja, van de mooiste trouwens ook al hier leaseauto's op de oprit van Henk de Jong in Bornburgum. Ja.
Dus ja, Van der Moon had er dus al een parteerplak voor. Ja, ze ben in peteer maar Henk. Dat het Etienne Reijnen eigenlijk niet krijg ik wel zijn. Ja. Doe is het Torin trouwens naar Utrecht om in een persoonlijk parteer een Ulte mij te dealen dat hij op non-actief zet water te graven. Dus je bent eerst naar Henk de Jong tagiën. Ja. Want je moet nooit je oude schoenen weggooien voordat je nieuwe hebt. Het een goede collega van mij ooit een keer zijn. Eerst naar Henk de Jong en dan zit de trainer zeggen van we gaan net maar niet terug. Dan Jereveen Rolof, want Jereveen had natuurlijk ook gewoon voetballen. Ja. Die pakte voor het eerst zo'n 4 wedstrijden weer eens een puntje. Polonaise. Mooi puntje. Ja. Nou ja, ik ga een best wel goed Jereveen zien. Benauwd de eerste helft. Ja, en eindfase, ik kan nog eens creëren iets te min kansen. Dus ik krijg even die laatste fase. Maar ik ga wel een energieke elftal zien. Ik vind uit het basisstip bij Jereveen met Boktefiets en Van Beek achterin. Het middenveld wat begint te groeien. Maar een fitte Haaien die er even uit had. Maar ik vooral een fitte Brouwers die natuurlijk een tijdje net spelen had. Saroui die weer fit is. Walemaak die op stoom komt. Ja, dan had Jereveen echt wel een leuk ploegje, vind ik. Ja, alleen nog Pelle van Amersfoort, hè? Ja, ik weet dat is verweten. Of, Nee, hè? Wij verwieten daar niet. De voorzitter van de Kees van Wonderen fanclub. Wel een kritiekpuntje. Hij is wel heel behoudend maar het wisselingen. Op een gegeven moment denk je wel, het viel dik in het stadion toen nou, breng die Nicolescu nou. Want ja, Van Amersfoort, dus ik snap wel waarom hij dan maar Van Amersfoort begint. Vooral in Twente. Nou, dat is in NEC misschien iets minder. Maar op een gegeven moment wordt het idee, ja, je maakt een afmaker in. En die brengt hij dan heel let. En ik Witteveen op het lijst toch heel let. En Brouwde wel lekker bekje trouwens. Ja. Maar zit Van Wonderen weer wat steviger in het zadel? Ja. Ja? Ja, wat mij betreft zie je dus altijd stevig in het zadel. Maar goed, dat je 4 keer verliezen, bij Cambuur verliezen ze 3 keer in de hele club zitten in de bron. Ja, dat zou ik wat, hè? Dat zei ik wat. Maar goed, hij zit dus wat steviger in het zadel. Jongens, stellingen. Bij Jereveen wie het natuurlijk ook wel heel te zien dat die brand, maar waakvlammetje was wel aan, hoor. Nou, dat liep het maar wel, ja. We beginnen naar de stellingen. Geert, we beginnen met die, jongen. Maar Henk de Jong, hier kan bij Wolvoen van Dordrecht. Een vreselijke stelling, want het... Dat is gewoon ja of nee? Nou, dat is nee. Nee. Roelof, dat Pelle van Amersfoort de vakker krijgt boppen Nicolaescu is onbegrijpelijk. Ja, kijk dan een beetje uitlaan eigenlijk, hè? Ja en nee, nou ja. Ja. Andor, Etienne Reijnen had liekevolle schuld onder sportieve malaise als George Ulte. Nee. Roelof, Denzel Hall is van KKD-niveau. Ja, joh. Ja? Ja. Goed zo. Geert, afschrijven. het is een kwestie van tijd. En dan is Sander van der Heijden ook weer waarom bij Cambuur. Ja. Ja. En Andor, George Ulte had nooit een eerlijke kans gekregen in Ljouwert. Nee. Nee. Want die eerlijke kans hadden wel degelijk kregen. Want het publiek wie van het begin al toch vrij kritisch. Ik vind hij had wel een eerlijke kans kregen. Dat zit hem net in zijn eerste jaar hier. Dus de tweede seizoenshelft van vorig seizoen. Want toen moest er dwal mijn selectie die het ook eerst had weer. Werden nog wat neetgrepen bij kwamen binnen. Er kwamen sommige spelers op zijn initiatief. Vorig seizoen. Ja. Nou ja, net alleen nog op zijn initiatief. Nou, de spelers die hij er graag bij had, hij moet misschien wel oordenspelers, maar ja, het is een meestal ook onwezen. Ja, deze ben ik mij op zijn vastpakken. Maar goed, hij moest werkje met een selectie die het al als een soort bokser knock-out in de touwen hong. Want het zie ik gewoon heel min voor. Hij woont Ben Rienstra. Dus, maak ik mijn verhaal al mee? Ja, natuurlijk. Maar ja, Ben Rienstra, Dus dat weet je nog net. Toen had ik geen eerlijke kans gekregen. Die had er wel gekregen dit seizoen. Want hij had te jaren met Etienne Reijnen de selectiegeerstallen kennen. Spelers uitziekje kennen. Spelers naar de club hebben kennen. Een speelsysteem daar een hele tariering op trainen kennen. En ja, je kan aan Jochem wedstrijd wel concluderen dat er nog net voldoende uitkwam. Dus ja, ik vind dat die eerlijke kans uiteindelijk wel kregen had. Ja, maar toch had het nooit een gelukkige combinatie geweest. George Ulte en Ljouwert. Nee, en dat had toch van alles te maken met sentiment rondom Henk de Jong. En natuurlijk wel wat met de resultaten. Dus hij begon met het thuiswedstrijd in Volendam in de Eredivisie nog. En die verleerde hij direct. Ja. Die eigenlijk direct nog mis. Precies. En dat was dus die. Maar het had toch vooral, want je zou eens van het had ik te krijgen met Henk de Jong, maar het had dus in eerste instantie vooral te krijgen met de resultaten. Ja, zeker. Als hij kan weer in de Eredivisie houden hier, dan hier er net een gewoon naar krijgt. Nee, precies. En hij Dus nou dat hier had een ik tweede maar punt nog aan, dan hier direct gewoon nog zitten bloemen. Ja, absoluut. Maar hier Henk de Jong ergens oors onder contract stien. Dan weet ik net dat hij nou wel ontslaan was. Dat hij die een krijgt. Ik vind dat er een apart sentiment rondom deze club hing. Maar Charles Ulte als haartrainer en Henk de Jong dit.
Ja, in diezelfde organisatie werkt het. Vrij loet Jerleed van ik ben fit en ik wil haartrainer werden. Dat is een goede reactie, want hij zei het net, ik wil haartrainer van Cambuur wezen. Nee, hij zei dat is George Ulte. Dus naar buiten toe correct. Maar zo landt dat net bij de kern van Cambuur. Die zegt, maar die Henk de Jong is fit. En die is hier in het chest. En die willen wij hebben. En dat sentiment, daar is net zijn oor te verrot. Maar je hoeft toch je raketgeleerd te wijzen. Dit zeggen wij al eerder om. Ja, Toch? Etienne Rijnen, het hier in de podcast zitten. Dat wie in juni, nevens mij, begin juni. Ja. Nou, laten we even hier. Etienne Rijnen in de podcast. Henk wil niet aan de stoelpoten gaan zagen van George Ulte. gaat hij niet doen, denk ik. Gaat hij ook niet doen. Nee. Gaat hij Maar ook niet doen. Dat moet er ook- is dat moet wel, ook niet. laten we eerlijk zijn, er is wel een onwerkbare situatie straks aan het ontstaan. En die moet jij gaan managen. Nee, er is helemaal geen onwerkbare situatie. Sjors is onze hoofdtrainer. En daar gaan we het mee doen. Ja. Dus welke onwerkbare situatie? Nou, omdat Henk is groter dan de club. En zodra de resultaten een beetje gaan tegenvallen, gaat het hele publiek zich tegen George Ulte keren. Wat eigenlijk... Nou, dan loop je weer op de zaken vooruit. Hè? Straks krijg je een situatie, inderdaad, mocht Henk de Jong fit zijn, hij wil het trainersvak weer in. Hij gaat niet inderdaad de commerciële dingen verkopen. Dat heeft hij bij Groningen gedaan. Dat kan hij overigens heel goed, denk ik. Maar dat is niet waar zijn hart ligt. Ja, dan zul je wel iets moeten oplossen. Want dan heb je 2 trainers onder contract die allebei heel graag willen. Nou ja, Jos is de hoofdtrainer. Ja, dan in dat geval, ja, ik denk niet dat Henk een heel jaar zijn centjes gaat opstrijken en thuis gaat zitten. Ja, voor de volledige dit weer dus op 12 juni. Toen zeggen wij het al een beetje onkomen. Ja. Het Etienne Rijnen, technisch directeur, deze hele situatie goed managed. Nou ja, wat moest hij oors? Ulte, die wie bij Cambuur al, toen Etienne Rijnen kwam. Ulte hier het contract voor dit jaar al tekenen voordat Etienne Rijnen kwam. Dus er is geconfronteerd met een situatie waarin Etienne Rijnen te dealen heeft met het feit dat Ulte de hoofdtrainer is en dat Henk de Jong er op achtergrond is. Dat kun je managen zolang die net fit is. Nou, tot 1 september wie hij net fit en wie het eigenlijk echt geen punt. Nou, dan komt er een vrij stevig, goed begin van de competitie. Begelijk speelt iets in Emmen en dan een paar keer winnen. Nou, dat zeggen er best al die aardig uit. Ik moet zeggen, ik heb me er kostelijk mooi van maken. Want het spetteren erover, wie al je enthousiasme. En dan weet je, ze verliezen wel eens een keer raar, maar dat hindert niks. Maar dan gaat het toch mis. En dan komt Henk. En Henk zegt, jongens, ik ben fit. Nou, hoera. Zeggen die supporters, hij is fit. En die vent maakt er niks van. Ja, dat is toch 1 en 1, 2. Ja, Maar dat precies. valt niet de manager toch Etienne Rijnen. Dit valt net de manager. Wat moest hij erom doen dat Henk de Jong... Het Henk de Jong, Etienne Rijnen zijn manager... even dat ik in de publiciteit verschijn om te vertellen dat ik fit ben en we trainer willen wel? Nee. Nee. Maar ik hier gewoon mooi voelen als een directie, in het geval Rijnen of Attegraaf. Ons aan dat sentiment tellen wij net mooi. Daar houden wij hier rekening mee. We zorgen puur en alleen naar het functioneren van Ulte. En op basis puur en alleen daarvan maak je het besluit. En ik heb nou sterk het gevoel... Dat zou kennen, dat Dat- ik die in heb, maar ik denk het net. Nou ja, eerlijk zijn. dat zoek in inderdaad. Maar dat komt ik net echt uit het interview van Rijnen. Want je krijgt net echt... Je krijgt weer de containerbegrippen komen weer voorbij. Hè? Dus ja, geen ontwikkeling, veel doelpunten tegen. Maar het is weinig concreet. Dan vindt het opportunisme. Ja, ik vind dat is de hele voetbalwereld natuurlijk. Maar Maar dat ik is, vind de dit voetbalwereld is... en dan denk ik, zit ik wel wat bezig in de belling. En iedereen in de voetbalwereld vindt het er eigenlijk wel een beetje gewoon dat dit gebeurt. Want ja, je mag dat managen. En als dan zo volle supporters het zin minnen en je bent pro-Henk, dan is het wel een logische beslissing. Ja, ik vind het eigenlijk helemaal net. Maar ja, dan begin ik Ja, op maar mezelf te als je twijfelen. Dan drie denk ik, keer ja, verliezen, Roelof, en je verliezen van Jong FC Utrecht. Die ploeg die eindigt de laatste 2 hier. nou en- En is op zondje in de 18e plak. ja, nou, maar ja, FC Grace verliest ik van Jong FC Grace. Die had een budget van Grace? 80... Hij verliest van Jong FC Utrecht. Maar Ja. een NAC Breda verliest direct van. Rode JC, of ik speel het gelijk. Rode JC verliest direct van. Dat is van niet die een schande. slechte En een week argumenten. Het later is dan... niet schande om van Jong FC Utrecht te verliezen. Nee. Nou nee, sjok maar naar de uitslagen. En een week later speel je het in Jong PSV. Wat speelt het mij? Een Tigoland wat die het haast €1 miljoen kost had. Dat is de helft van de spelersbegrutting van Cambuur. Er zitten spelers bij. Jason van Duiven, de spits om Oké, die in te los nemen. van de Die resultaten. UEFA Champions League van de jeugd. Dat is geen schande. Maar Kees van los van de Wonderen zit er resultaten, nog, show je hem Dick dan Lukien zit er wel nog, een en daarop bepaalde, show je hem een bepaalde visie. Hoe hij voetbal hier wil. Ja, daar hij Ja? wel heeg druk zetten. En dan bezie ik het ze redelijk heeg op te jagen. Nou ja, goed, Ander en Geertje nog meer wedstrijden. Want wij zitten nou wat vaker bij het schakelprogramma. Want je weet toch mijn oordeel daarover dat het helemaal goed is. Nou, let ik het hun vragen dan. Show je hem een bepaalde visie, jongens. Hoe Nou, Ulte voetbal hier wil. Want we weten al hier, maar Henk en Sandor
In de jaren daarvoor, ik doe ze kampioen waren, wie het heel erg duidelijk. Ze beziet je oerl op het veld om al meer situatie te creëren. Ja. En de opbouw van achteruit, het wie alweer hartstikke duidelijk. Maar show je hem ik bij Jos Ulte. Het campagneteam van Henk de Jong weer. Maar het Nou ja, dat is we toch naar je hart maar trainen? Henk de Jong kun je toch ik al... Maar Sander, ik ben toch ik al die dingen die net goed komen binnen. Ik ben toch ik 2 keer kampioen, maar ik 2 keer degradeerd. En toen hier toch ik heel volle kritiek. Maar toen zijn we toch ik net bom weg. En waarom zien we dat dan bij Ulte nou wel? Ja, ik vind omdat dat een beetje- natuurlijk Henk, en dat is een groot verschil, die stier in de coulissen. Nou ja, dat is dan het verschil. Ja. En ik snap het wel. En het maar kost ik niks. hoop dat ze zijn. Nou, dat is we net naar dat sentiment. Want we handelen rationeel. Maar goed, de vraag is ook gewoon, wat Oerijn bloot, vinden wij Ulte een goede trainer? Is Ulte een goede trainer? Ik vind dat moeilijk te beoordelen, want safvolle training zullen we even net. Maar ik vind wel dat er, nou ja, dan verlies dus met 3-12 van FC Utrecht en wat wie het in de Jong PSV. Voor jou het rijden. Voor jou het draaien. Dat is niet eens een grootste verschil. Hè? Dus dan doe je het aanvallen best wel heel aardig, maar verdedig het net goed. Ja, je moet een minimaal 3 keer scoren om in elk geval een punt uit te halen. Ja, dat is een beetje les. Ja, Ja. Nou, maar dan zit er dus een verdediging. Trouw wie die verdediging kocht eigenlijk? Silla is kwam door Fouke Boy. Toen Henk de Jong er ik nog zie het. Juist. Tol is kwam toen Henk de Jong zie het. Juist. Smant is toch kwam toen Henk en Henk de Jong. natuurlijk, Ja, ja. dus Juist. Bergsma. Bergsma, Eck. Nee, Juist. we hebben het vooral bij de backs. Die het, Etienne Rijnhelle. Die jongen van Zwolle. Nee, maar hij bedoelt- Nee, maar het Kasvili. probleem zit net zozeer bij de backs. Het probleem zit bij de centrumverdedigers. Bij het centrum. Ik bedoel met de season, het is een selectie krijgen. En verdedigend is het niet altijd geweldig. Maar daarmee, maar we Henk de Jong net de credits aan. Maar die had die verdediging gewoon, die had mooi hellen. Ja, Toch? nee, klopt. Ja, nou, dus... Maar het is Is wel hij zo nou dat de verkeerde Ulte... trainer? Ook Ah, ja. Ulte krijgt ze net onder het voetballen. Nee, nou ja, dat is... Daar zit ik nou te ziek in. Waar komt dat nou bij dat hij dat net een beetje consistent aan het voetballing krijgt? Want daar gaat het eigenlijk om. Hè? Dat hij zegt van, nou, oké, we hebben wat zwakheden, maar we lossen dat we gaan het samen oplossen. Ze trainen de hele week op verdedigen. Ja, dat had die verliezen week zijn. En dat is We trainen de uitgebreid- hele week op ja, dat is verdedigen. uitgebreid en dat communiceert. We trainen de hele week. Want En je dit zit komt er dit iets net te laat bij. op het schakelkanaal. En dan staan we 2-0 achter. Ja. Ja. Ja, dat is het verhaal. Nou, dat vind ik wel wonderbaarlijk, eerlijk zijn. En werd ik wel wat twijfels over had, is of hij wel de goede klik hier. Dat is ik wat een containerbegrip. Sorry dat ik dat heel iets is. Ja. Maar wel een goede klik hier met de spelers. En ik denk, Of het de spelers Vorig misschien seizoen wel... net. Vorig seizoen, nee. misschien hebben ze hem ook wel vallen litten. Maar als nou zo'n Van Kaam naar Arie van de wedstrijd zegt, ja, we staan positioneel niet goed. Ik denk, nou, dat kun je zelf veel wel doen. Dat zul je toch, dat is dan onvierder. En dan maar dan moet LT ook zeggen, jongens, we staan verkeerd. Wist wat ik wel tekenend vond? En ik heb dat vorige week net zei, maar nou vallen de puzzelstukjes wat in elkaar na de wedstrijd in Jong PSV. Toen mocht Robert Rodriguez beginnen in de basis. Een week zo weer je ek het in het of van Fine kennen. Ja, dat zeker. het LT ik net handig die in mijn optiek. Ik kwam Rodriguez naar de tiertje in de catacomben. Dus ik begin een praatje met hem. Ik zeg, nou ja, dat treft het net. Maar eens beginnen en dan al betiert reer de kaart. En ja, shit happens. En nou ja, volgende keer beter. En ik sure het wel. Heel luchtig, heel zo van, ik al boeide het er net zo Gelaten, volle. Een beetje laconiek gelaten. Nou ja, Ja. dan zie je dat en dan zie je hem voorbij komen, invallen. En dan denk je, ja, ik denk dat... En dat is aanname, dat is speculeren, dat is misschien ook wel wat gevaarlijk. Maar inderdaad, zo'n Van Kaam die dat al zei en zo'n Rodriguez, dan En ben je dat wel wat puzzelstukjes dat je Ja. denkt, had die spelers wel... En wat Van Kaam Ekner zei van, wij missen de killersmentaliteit. Ik zei, nou, dat is toch wel opmerkelijk. Je kunt van alles missen. Je kunt misschien wel helemaal niet voetballen kennen. Maar je kunt er verdorie wel een killersmentaliteit aan de dag leggen. Dat is een basisprincipe. Dus fret eens op. Ja. Toch? Dus dat dacht ik al. En dan zeg ik, ja, Sjors LT is wel een man die het een protte wudden nodig had. Om duidelijk te maken zien wat hij wil en hoe hij het zucht. En ik denk dat er bij voetballers niet alle weken, alle dagen mee omkomen mag. Dan besuflult. En dan denk je, jongen, het zal allemaal wel. Ik hou hiermee op. Dat effect wat. Dan krijg je er wat gelatenheid in. Ik denk dat dat wel eens een keer een belangrijke reden is. Ja. En dan komt daar zijn Henk. En dan kun je zeggen, ja, nou, die En dan waait er natuurlijk een frisse wien. ja, eerst wel. Eerst wel. Ja, dat nou ja, zei maar Fouke straks- Boy ik toen Charles Olte begon op het trainingskamp in Spanje. Echt een Friese Een wien. frisse en, wind. ja, Maar even een vraag. Van binnen misschien bij de directie van Cambuur nog een beetje twijfels over Henk de Jong in verband met zijn seizoens? Ik heb wel begrepen dat die twijfels wel uitsprutsen binnen in de gesprekken die er best binnen. Zeg van jongens, wat doen wij er goed aan om Henk? Waarom te hebben? Want wat als?
Ja, Maar want ja, hij is dus natuurlijk fit verklaard. Dat zijn maar dingen die ik Ja, keer. maar dat kun je dus bij iedereen van. En je mag het dan dus eigenlijk net dat extra dan bij Henk. Want hij is fit verklaren. Ja. Dus waarom zoen wij zitten Nee, op de stoel, dat is maar de echt- directie ik net. Nee, dat is- en dat de is een commissaris ik net. is een punt. Hij is fit verklaren. Punt. Klaar. Dan moet je dat gewoon Ja, accepteren. dat is en, ook wat en door. Reiner nog zei. Dat is een goed Ik ga werkgeverschap, niet- vind ik ga dan, niet- wat dat dan. Ik ga niet over de dokter oordelen. Nee, Heeft jij gezegd bent dat hij fit? fit Oké, is. mooi. Door. Dat is wat hij Punt. zei. Dus hij is fit. Ja. Ja. Maar ik fit dus om haartrainer te worden. Want dan Ja. komen natuurlijk allerlei andere aspecten spelen dan een rol. Dus Ja, de rol van stress. Ja, die vraag het Andor Rekkel en Etienne Reiner Ja. stelt. En als je Ja, maar Marco Tol dit in het vind ik centrum dus- hebben, dan is er redelijk vaak sprake van stress. Ja, maar dat suggereren we nou dat Henk net meer stress in. Waarom zoenen we dat Nee, ik suggereren? suggereer nee, Nee, dat suggereren we net. nee, maar wel. dat zoen niet ontdenken kennen als je gewoon hebt wat hij gewoon had. Nou, dat is toch suggereren. Ja, maar dat suggereren wij net. Wij zijn het maar Etienne Reiner eens dat hij zei van ja, als de dokter zei hij is fit, dan ga ik niet zeggen hij is niet fit. En dus, Zo is zou het je zo, Geert, Sander van der Heijden komt weer weer om. Ja, die komt voor om. Die komt weer weer om. Ja, joh. Nou, ik bedoel, dat is natuurlijk de bedoeling. En dat is het ideaal plaatsje. Ja. Maar Want even voor de mag nog wel duidelijkheid. wat, Henk wil heel graag, die heeft Sander ook al vregen, Henk wil heel graag Sander weer weer om als assistent. ja. Maar er hebben nog geen contacten geweest tussen Cambuur en Sandor. Nee, nou kan dat heel vlug gaan. Dus dat kan bij wijze van oer of oerswijze. Als je idealiter komt Sander een aantal dagen in de weken bij de trainerstaf. En dat Sander zal dan de doet wedstrijd. Sander doet geen doet uitlooptrainingen, geen hoor. uitlooptrainingen. Krachttrainingen. Dat zal de wedstrijd daar wezen. Dat zal 1 en misschien 2 dagen voor de wedstrijd wezen. Nou, dan binnen nog een aantal dagen hoor. René van der Wij zou ik daarvoor in beeld wezen kennen. Dat die ook een aantal dagen van zich rekening neemt. Nou, trainer van Genemuiden, oud-speler van Cambuur. Speler, ja. En Maar hoe groot wordt die hele sterf dan, jongens? Want ze hebben ook nog Burghout. Martijn Barto's, ze hebben Peter van der Vlag, ze hebben die jongen nog van vorig jaar het tweede. Jeroen Burghout. Ik denk dat Burghout. Jeroen Burghout wel eens het slachtoffer van deze verhoringswerk in. Dat hij uit die eerste selectie tilt werd. En ik- dat zou ook wel bijzonder wezen. Want Denk ik, verliezen hier iedereen weer lovend binnen de club. Want hij wie 2 keer promoveert met de beloften. Kroonprins. Spelen inderdaad op het hoogste niveau om bij de beloftenteams. Ja. Helle de bekerfinale. Trainerstalent inderdaad. Kroonprins van de trainers bij Cambuur. Nou, als belening mocht hij bij het eerste elftal komen. Assistent worden. En dan zou hij nou aan de kant zetten worden. Ja. Na fjouwe maand. Ja, omdat er Ja, een op trainer- goed, de- technische wereld. Omdat, die er een trainer- trainer, omdat er een trainer komt, en dat is bij elke trainingswissel, er komt een nieuwe trainer en die neemt zijn eigen staf mee. Ja. Dat is wat Henk de Jong ik doet. Ja, maar Die dat, treien leaseauto's op de oprit bij Boornburgum, dat gesprek, daar is het daar hoor natuurlijk. Ja, dat is denk ik, goed te ja. praten. Dat Daar is goed te praten. maar net elke trainer met trainers meenemen. Want Meestal is het eentje, hè. Meestal nemen ze iemand mee ter een beetje vertrouwenspersoon. Hè. Dat is- Alphen moest naar Jelle voort. Ulte had geen inspraak gewoon hoe was zijn 2 assistenten worden zo. Dat is weer. Dus ja, als je streedwezen zoen, zoen je als club Sissematten. Oké, Barto en Burghout binnen uw assistenten. Dan was het maar dan Henk. Succes. Ja. Laten we eerst even hier nog naar Etienne Reinen op de vraag van, ja, hoe wordt het eigenlijk Henk de Jong? Wordt Henk de Jong zien als de ultieme opvolger van George Ulte? En wat wordt de rol van Henk de Jong, die andere trainer die hier onder contract staat, die in principe ook heel heeft aangegeven dat hij graag weer aan de slag wil? Ja, nou, Henk is werknemer bij ons. Ook gezicht van de club. Maar dus wij gaan ook zeker met Henk in gesprek hierover. Alleen het is nog niet zo in een stadium dat wij daar een klap op kunnen geven. Maar is Henk jullie optie nummer 1 om het over te nemen? Nou, we weten allemaal, Henk heeft de papieren. Henk heeft ook bewezen hier een uitstekende trainer te zijn. Alleen die gesprekken zijn nog niet plaatsgevonden in dusverre dat definitief is. Dus wij zullen ook met Henk daarvoor in gesprek moeten gaan. Maar je kan wel zeggen toch of het jullie intentie is om hem voor de groep te zetten. Nou, het zou gek zijn als wij niet in gesprek zouden gaan met Henk. En dat is een dusdanig serieuze kandidaat. En dat willen we netjes op de juiste volgorde doen. Het was vandaag heel hectisch allemaal. Dus nogmaals, dat moet op een nette manier gebeuren. En daarvoor gaan we in gesprek ook met Henk. Hopen jullie dat een nieuwe trainer, of dat nou Henk de Jong is of niet, zondag al op de bank kan zitten tegen NAC Breda? Dat zou wel mooi zijn, ja. Ja, hij is een enthousiaste man, hè, Etienne Reinen. Zak hem, hè? Zak hem. Ja, nee, maar Henk Vond je het heeft leuk? de Vond je het papieren. Henk heeft de papieren. Henk is werknemer bij onze club.
Nee, dat weten wij. Hè? Dat Ja. weten we. Ja, Maar zeker. goed, jongens, even serieus. Want Henk de Jong, Geert, wat is het? wat is er? Ja, nee, ik zit het nou weer rond te lezen. Ik zie bij het interview ze krijgt het andere maken. En dan bleef dat even wat oors. Als ik, nou is het waarom. Ja. Ik denk, die Reiner die zit om hier te breien te draaien. Dat is echt net een leeuw. Ja, hij weet zeker net dat die vrije leaseauto's in Boerenburg op Als je het een sturen. goed verhaal hebt, dan is er steen, maar zelfvertrouwen en hartstikke een goed verhaal. Wij gaan net via de LT, hier en hier en hierom. Bam. En zucht, steun, kreun. Ja, ik vind Hij niks. is heel voorzichtig in zijn uiteringen. Ik vind het Ja, wel dat is even wat grappig. oors. Maar goed, jongens, Henk en Sandor, dat is dus het beoogd koningskoppel. Ja, Aan zeker. de andere kant, jongens. Ja. Ja, ze zijn misschien wel 2 keer kampioen worden, maar zij kan ik net toveren. Nee. Ze moet met Zij dezelfde staan nou selectie iets dan. negatiefs hoe Henk de Jong? Maar Jij ja, dit goed? Ik zei Nee, jij zei ik zei alleen nog maar. Hij zei zo even rustig aan. Zij Hij kent die tempert de toveren. verwachting. Hij tempert de verwachting. Ja, En, ja. Oh ja, de verwachting ben natuurlijk een kameraad van mij. Zo. Die moest even 2 kaartjes helden voor Cambuur NAC. Nou, er bent dus geen plakken meer te krijgen naast elkaar, hè? Alleen nog op Zuid. het is al uitverkocht, jongens. Er waait. Er waait. Want dan was suggereren dat het... Wij de verwachtingsvolle Dat wint. het van Joert al uit sinds Ulte voort is het uitverkocht. Dat suggereert. Ik denk het wel. Dat suggereer ik nou, ja. Ja, hier wordt Nee, het maar dat is, uitverkocht, ja, hè. bij Maar- Ulte wie het natuurlijk ook wel uitverkocht. Want Ja. de laatste thuiswedstrijden ben haast altijd uitverkocht. Maar dat, Nee, dat maar- de verwachtingen weer hoog gespannen Ja, werden die zijn de binnen. verwachtingen weer heel spannend. En nu komt het er even op een keer. Henk de Jong met Sander van der Heijden. En daar wil ik net Dit aan. wie een matchje. Precies. Dat is de vraag volgens Nou. mij. Nou, dat wordt nog een hele kluif. Maar ze hebben natuurlijk, en wij kennen Sandor natuurlijk ook als een briljant tacticus. En Henk de Jong als een uitstekend motivator. En een prima trainer overigens. En ze brengen wel iets mooi. Wat een elftal, wat misschien net direct de nummer 1 is, maar die het wel gewoon zichzelf uittillen kan. Dat is wel een kracht die zij hebben. Ja. Dus ik denk wel dat het beter gaat. Dat denk ik wel. Ik denk wel, wat is het eerste wat Sander van der Heijden even dwam had, zit ik me niet te bedenken. Nou, Sander van der Heijden die zoekt altijd naar, zit er een idee achter en wat we doggen. Dus oké, hoe willen we voetballen? Nee, maar ik ben wel ver van Sander. Als hij hier rond tafel zit en nu praat over voetbal, vind ik het fantastisch. Maar ik bedoel eigenlijk dat ik eerst even een gesprekje met Remco Balk had. Want dan zou je hier rond tafel, Remco Balk zou bij mij op training eens in de basis staan. Nou, ja. Nou ja, misschien heeft dat wel consequenties. Maar ik denk dat zij vooral zitten te zien van hoe creëren wij oeral op het veld een man meer situatie. Ja, En hoe krijgen we het verdedigend zodanig valkoor dat we minder Ah, doelpunten maar een schieten? voetballer naar achter, Leon Bergsma, die kan natuurlijk wel voetballen. Ja. Want die En komt dit bij is een Ajax hele goede van. voetballer. Dus ja, Dat is alleen wat minder. verdedigen is wat minder, maar die smant en nou dingen. Of je hellen die Van Mullen weer waarom. Ja, of je zorgt in Van Ja, Mullen als je meer Van Mullen weer nou blesseert, dus die konden ze nou net inzetten. Dat weer wat Is jammer. Van Mullen wel een echte size eigenlijk? Ik heb hem net zo goed zien. Ja, wel. het is Mij wel, wel, hij typeert hem zelfs als stofzoeger. Ja, en ja, oké. daar ken ik me wel in vinden. Maar is dat dan een type Macrini of een type Mees Hoedemakers? Ja, meer richting meeshoedemakers. Oké. En ik maak je me wel een beetje zwaar voor Marco Tol. Ja, Want Marco Tol kan net voetballen. En ze willen altijd 2 voetballers in het centrum. Ja, maar ja, die Marco Tol is wel binnen Helle doet Henk daar de trainer weer. Ja, nou ja, goed. die serie- Bij deze een steunbetuiging op Marco Tol. Nou waarom? nou ja. Warm. Warm. Ja, dat is exact. Roelof, wat is dan het verschil tussen Cambuur en Heerenveen? Want bij Cambuur, na 3 dagen, 3 verliespartijen, een hele club zit in de fik. Maar bij Heerenveen 4 keer verliezen. En dan zei de algemeen directeur, nou, na 4 wedstrijden liet je dan verliezen op Riegen. Ik vind het wat snel om de trainer eruit te gooien. Ja, dat is het verschil. Ja. emotie ten opzichte van ratio. Ja. Ja, god, ja, ik vind het, ja. Dat zoen je wel sissen. Aan de andere kant, ja, wat is dan... Ik ga nog een keer een goed handverzet van Rijnen. Of dat graaf ik wel in weer gewoon trouwens. Maar die woont net leuk, hè? Of, Nee, Cambuur bepaalt Cambuur heeft waar wij bepaald. voor de microfoon krijgen. Ja, dat we in dit geval... nou ja, ik hier Rijnen. wil gewoon even een goed verhaal hier hebben. Want als hij een goed verhaal hier hoort, waarom ze dan LT dien ja in plaats van, we hebben net volle ontwikkeling zien. Ja, Ja, maar het is toch wel heel duidelijk waarom Ulte dien krijgt. Dat is toch wel Nee. duidelijk, of net? Nee. Want, en nou ja, ik weet het misschien wel Stone Heerenveen, maar als je bijvoorbeeld naar statistieken zorgen, Ja. die willen heel bot bijhouden, is redelijk nijden organiseren, dat club zich heel bot naar statistieken zorgen. Als je dan de statistiek beschurren, dat als je zorgen naar de expected points, dus het aantal punten dat een club logischer wie is helle hier, als je de kansen in elkaar aanzetten, de kansen in, et cetera, als je alle statistieken bij elkaar optellen, dan hier kan we bovenaan staan in de eerste divisie.
Dat steen ze lang net. Ze steen al olfde. Dat jouw de zoon dat ze iets net goed doen. Maar het jouw Verdedigen. gewoon dat het erin zit. Dat de voorwaarden, een karrelsbakje is dit, maar dat de voorwaarden onwijzig binnen. Het is dus net zo dat ze alles verkeerd doen. Dat er helemaal niks in zit. Nee, er zit wel wat in. Het komt er alleen nog net helemaal goed Ja, uit. maar het sentiment is negatief. Hij krijgt de ploeg net echt op de rit. Ze steen te leeg. Ze verliezen dus van leeg geclasseerde ploegen. Ja, en er zit iemand in de coulissen die het heel makkelijk oernemen kan. Ja, jongen, ik vind Ian niet eens waar. Nee, als je het zou maar zeggen, het sentiment hoe daar is ik net zo heel positief. En ja, Erik Enema wil ik heel graag die plak nemen. Ja, maar is het dan fot? Ja, dat hoeft toch niet, toch? Dus, want dat is toch goed verder. Nou ja, dan blijft maar het toch zitten. de conclusie die we mij zo aan Loeken kennen, en dat is een conclusie die Ik we vind het een uitstekende vergelijking. Maar goed. maar die het nou weer bevestigen wordt. Henk de Jong is grutter als Cambuur. Ja. Dat is de conclusie die we eigenlijk al wisten en die het nou bevestigen. Nou ja, aan de andere kant, jongens. Sjors Ulte hier gewoon nog trainer West. Had hij gewoon zo'n punten meer hellen hier. Jazeker. Natuurlijk. Dus ja, dus het leidt echt om Sjors Ulte. Tuurlijk, Ja, tuurlijk, ja, 100%. dat- en die dat had ontkennen we ik, niet. had ik dingen die het net goed winnen, zoals die Wixel, Smit, Ulrikes. De Smit, Zoals het om tot 10 ja. doelpunten. En letter zei hij van ja, maar ja, we moesten Smit toch even een beetje uit de wien houden, want hij weer net helemaal topfit en we willen hem voor de volgende wedstrijd toch wel graag erbij hebben. Maar dat weer nooit de uitleeswedstrijd die wij kregen hadden, moesten we maar een beetje naar rieden. En dat is informatie die wij net hier. Dat kwam vorige week even toevallig Ja. tussen onze lippen op het kleed. Maar ik heb ook zin of ik begreep net waarom als die spits die topscorer eruit helst. Dat is toch onbegrijpelijk. Ja, dat is onbegrijpelijk. Dat Ja. vond ik en dat vind ik nog steeds onbegrijpelijk. Ja. Dus ze hadden het bepaald niet al heel goed in. Maar wat wie dan de reden nou dan? Omdat Smit, Milan die weer wat blesseert. Hier wat lichte neiging tot blessure. Hij zei, ja, we moeten Dat even kon hij net eerlijk over communiceren. Kennelijk net, want hij had hij nadien. Dat had hij nou pas Arone Toonzi. Nou, oren van de trainer een beetje in de wandelgangen. Zo van nou. Dat kan Omdat omdat volgende week het in NAC Breda, dat is een interland weekend, dus dan is Ulrikes de net. Dus Mats Smit in ieder geval die wedstrijd fit wezen. Dus woenen ze in de wedstrijd daarvoor een beetje rust voor hem inbouwen. Maar inderdaad, ja, dat zei hij dan een week later. Zit dat dan gelijk, dan schets je dat duidelijk en dan is er meer begrip, denk Goed. ik. Ja, jongens, we gaan naar Jereveen. Want Ja, Jereveen lekker pakt man. eindelijk weer een puntje in NEC, Roelof. Mooi puntje. Ik heb zelf een beetje het gevoel, ja, mooi puntje, Mooi puntje. dat Jereveen op twee gedachten hinkte. Zo van, we willen wel graag winnen, Nee, die niet wel, ja. maar we willen vooral net verliezen. Ja, Hier is toch het gevoel? ja dat zie ik wel een beetje. Ja? Ja? Ja. Van wonder niet het gevoel heb. Oh. Ja, even Jerre? Let er even naar luisteren. Ja, natuurlijk. Nou, ik hink niet op twee gedachten, maar het elftal gaat natuurlijk wel, en dat is wat ik bedoel met die twijfel, wel spelen met, oké, we willen winnen hier, en daar hebben ze ook alles aan gedaan, maar ook een soort van gereserveerdheid, noem ik het, of een beetje twijfel van niet helemaal vrij om je beste spel te kunnen laten spelen, omdat je bang bent dat die dreun zich nog een keer voordoet. En dat is best wel een lastig iets om dat uit de kopjes te krijgen. Maar ik denk dat als de jongens, hè, en ik noem dan Sven bijvoorbeeld en Andries, een aantal bepalende jongens weer aantonen dat ze weer daar zijn, hele wedstrijd kunnen spelen of weer het niveau aantikken, dat weer de rust en stabiliteit gaat geven aan het elftal, dat we daar niet zo bang voor hoeven te zijn. En tot die tijd zullen we, denk ik, die twijfel nog af en toe gaan zien. Ja, hij had natuurlijk de twijfel bij zijn spelers, maar ik vind hem echt twijfel bij hem. Ja. Want als je zorgt als je wissel beliert, hij wisselt dan onvoller Patrick Walemark van een middenvelder, Tahiri. En Nicolaescu komt pas een kwartier voor de eind, komt hij pas in het veld. Ik heb zoiets van, als je echt heel graag winnen willen, dan wissel je toch eerder. En onvallender. Ja, en als je die wissel, Walemark, Walemark mat eruit, hè, want die kan net langer dan 60 minuten spelen. Dat mat. Nou oké, maar een oorvoller van een oorlogvaller. Melly Joop Witteveen zit te trappelen. Ja, en ze vinden die dus net goed genoeg. Maar nog voor ietsje langer, net dat 20 minuutjes, dan kan hij toch wel mooi dan? Ja, net goed genoeg om zo lang het vol te houden. Ja, ik vind het eigenlijk, ik gooi hem dan maar even een yellowhoek voor de leeuwen. Ja, Ja. ik wel maar niet eens. Ja, dan liet je net echt zien dat je heel graag winnen wilde. Veen. Bijvoorbeeld. Ja, debuteerde het in Utrecht. Waar Nu die die kan weer Libische. bij. Ja, daar ben je bij, ja. Melly Joop. Melly Joop, ja. Nou, het kind van de club. Sinds jongs bij Jereveen. Dat is prachtig uit die jongen. Emmeloord komt er ja. Emmeloord, ja. Ja. Dat is een Emmeloord. Maar dan komt Tahiri erin. En dat doet hij natuurlijk wel vaker. Daarom spelen Olsenvrienden die ik heel vaak op de Roxboeten. Dat is hier geen Roxboeten. Nee, natuurlijk net. Nee, maar hij vindt dan, dit is een beetje de basis van mijn ploeg. Dat binnen dan 13, 14 of 16 spelers ongeveer. En dat doe ik het mooi. En wat erachter zit, vinden ze dan gewoon echt net goed genoeg. That's it, punt. Dat is wel een beetje wat hij heel iets hanteert, ja.
Maar goed, die Simon Olsen, wie dan net echt een Jos Boet, maar die gaat naar binnen daar. En vorig seizoen hing je dan Milan van Ewijk, die Ja. er doorheen komen koeren. Nou, Denzel Hall, die... Ik heb begrepen, aan het begin van dit programma, dat is KKD-niveau. Toch? nou, joh, je moet zien jongen nog even wel wat langer de tiertje aan. Nou, we hebben het over Sjoerd, toch? Dat doelpunt komt gewoon op zijn konto. Ja, en hij hier, ik wil een penalty inhouden, ik voel dat eerlijk zijn nog wel. Ja, Net die ik chin houden, maar wel, hij wil het chin krijgen. Ja, precies, dat bedoel ik. En In Excelsior mocht hij ik net kleien dat hij nog op het veld stier, want iedereen kon een rode kaart krijgen en ja. wie echt net goed. Ja, maar het is echt druistig. les in wielcurver, we dekken aan de binnenkant, dames en heren. Ja. Ja, toch? En dit is een lange bal vanuit het centrum van Sandler, die hield die lange bal. Ja, hij zit er gewoon helemaal aan de verkeerde kant. Ja. En die Sontje Hansen, die kan die bal vrij makkelijk controleren. Ja, en dan, ik vond in eerste instantie nog wel een knappe redding van Andries Noppert. Maar de rebound Maar ik is zijn weer, hè? dat mooi zijn weer. Ja, Hij speelt een goede wedstrijd. hè, Noppert. selecteert toch? Gerard Fredsen. En dus gelijk, Ja. Selecteert. gelijk telefoontje uit Zeist. Ja. Punt. Met Ronald. Goeie bal, Andries. Je mag er weer bij. Ja, vind je dat prima. verrassend trouwens, dat Andries Noppert er weer bij is? Ja, uiteindelijk wel, ja. En ik ging net verwachten dat hij dan toch nog bij ja, Maar zou die dan een tweede keeper wezen boven Olij? Of zou die toch derde keeper wezen Ja. achter Verbruggen en Olij? Ja, Boppe Olij toch? Tweede Boppe keeper? Olij, ja. Nee, maar Olij keept er wel goed, hè? jongen, Chip die PSV. keept Maar wie fantastisch. speelt er nou dan? Verbruggen. Ja, Verbrugge. Ja, oké, maar die had maar één wedstrijd spelen nou, hè? Maar, Nou, dan ging ik voor toch van Noppert. Had nog een blunder Hier maken. kan Ketsen in Liverpool, denk ik nog. Ja. Nou, ze hebben Olij erin. Nee, dan wordt het Noppert. Ja, Dan geven we het van Noppert. Olij, dat doet er net. Zo was het. Zoals Olij nou speelt in Frankrijk en dan wordt een 0 had. Ja, maar wat vies eigenlijk? Want Juster, ik wie dan, of nee, dat wie Sneur nou weer. En dan sta je dus in de catacomben en elke nieuwe ESPN die vreegt dan een interview aan met Andries Noppert. NOS, hoe ik heel graag journalisten. En Noppert zei zelf, ja, begrijp me net verkeerd. Het liefst ging ik op mijn knibbels naar zij staan. Maar aan de andere kant vind ik het echt wel noffelijk om even te resetten. Gewoon even lekker. Hij hier een week vrij kregen van de club. Ja, hij hier wel een goed verhaal, vond ik, voor nou ja, Ja. al die interviews die zei, ik ga Moeroljet. En hij is gewoon heel schuldbewust van, ja, ik ga gewoon even net goed in, kleerpunt. Hij Ja, doet dat is toch heerlijk, Andries toch? Noppert, die doet fantastisch. Ja, daarom is hij zo populair Die wel. zie ik het bij hemzelf. Of je nou Dat bij is, de B-side zit van Go Ahead Eagles of weet ik veel waar. Daar hebben we Gia. tuinjuicht en... Ja. Nee, Maar ik dacht echt wel dat het goed was toch voor hem. Om even een week ertussenuit. Hij wil even resetten. Ik vreeg hem nog, je is net Boeteloon. Ah, nee. Ik denk dat het meer een man is van Centerparks. Hutte Heugde. De Eemhof. Zoiets. Toch? Ja, dat is toch leuk? Voor Andries Noppert. Ja, Schrikkelijk. zwembad. Zwembad. Maar toen Ja, een beetje ik zei vind- Adria, toen een beetje zei Adria die van hem nou die dat ik. Doe neemt gaan nou mij naar Heerenveen. Ik ga de jongen even Maar ook je is net meer naar de Eemhof. Ik vond dat verschrikkelijk. Dat Ja? is Zuid-Wolter toch, Eemhof? Dat Ja? daar? Ja, dat ben ik. Hutte Heugde. Hutte Ja, Heugde. Huttenheugde ben ik net west, maar dit Eemhof, dat is me toch een tijdje lelijk. Ja. Ja. Maar goed. Vies eten. Maar ik dacht dat het ik wel goed was zo. Even voor Andries Noppert. Even eruit. En nou moet hij Even toch weer resetten. resetten. Ja, Dat was een mooi woord. ja, mooi weer. Maar van, nou moet hij toch weer op zijn chin rennen bij de man van Oranje. Ja. Dus toch iets liever omdat hij net selecteerd weer. Nee. Ik word van zichzelf. Maar waar maak je dan terug? En die jongen van Excelsior. Gassel. Kan die carpoolen mij Olij? Ja. Nee, ja, weet ik het. Nou, Ja. op Twitter zeg ik nog in die Van ons. opperde Marco Bizot. Die doet het goed in Ja, de league. Rijms, die zijn eerste leuk. Ja. Oké. Nou ja, goed. We hier zo krijg ik nog even hoe je erveert. Want net nog even. Nee, net interessant. Pelle van Amersfoort, in Ja. de punt. Ja. Dus zou dus aan het begin van de uitzending van, ja, ik koer dat ze in FC Twente misschien wel een beetje begrijpen. Maar hier staat nou, want ik heb wel, want dan moet je gewoon een jongen hebben die de slag in de ronde werkt. En hij kan goed storen en doet verdedigen, doet hij echt zijn werk. Meer dan Nicolaescu. Maar ja, Nico Laescu. Nicolaescu. Ja, mooi. Was ik, en hij zei het, you can say Nico. Dus was ik gewoon Nico zeggen, dat maakt Nico. niet uit. Ja. Oké, Nico. We hadden vroeger een collega, en die, Afonso Alves. En die zei, maar stel ik zei, Afonso Alves. Ja. Ja, ik Mooi vind het een beetje Portugees. hetzelfde. Ja, Portugees. Maar goed. João voorzien, ja. João Virginia, ja precies. Ja. Maar Over het inval. over het inval. Echt mooi Portugees. ik een Portugees. Abel Estra. Oh nee. Nee, Euben. Nee, maar van Pelle van Amersfoort. Ja. Waar moet hij nou de volgende wedstrijd in de punt van de offen zetten? Nou, wat is het voor AZ. AZ uit? Van Amersfoort. Van Amersfoort. Ja. Het hing dus van de chinstander al. Als je 4 van de goal ook komt te stingen, van de chinstander, nou dan even, moet in dan de moet van spaas. Amersfoort. Maar zit je vaak in de 16 meter bij de chinstander, dan Nico. Mikaal. Nico. Ion. Ja, maar ik hier wel, ongeveer 60 minuten hier, ik zie ze, oké, Van Amersfoort eruit, Nico erin. Ja. Dat hier wel echt. Wij hebben met z'n tweeën geconstateerd in de uitzending tamelijk laat. Die wissel. Tamelijk laat. Of niet van Nee, beide. dat vond ik echt. Dat vond ik Ja, maar vooral in het begin, want Pelle van Amersfoort krijgt natuurlijk een enorme grote mogelijkheid in de eerste helft. Hè. Ja. Ja, Nico,
die zit hem erin. En stellingje, Stelling. Brouwde of Hal? Brouwde of Haal? Vierten we nou gewoon de favoriet van Arjen de Boer? Hussein Ali? Hussein Ali. Oh ja. Nou, Ja, die eerlijk is die eerlijk, het Hussein fit, hè? Ali die spelen een goede wedstrijd. Ja. In FC Twente. Ja, klopt, ja. Die voelt uit mijn listblessure. Dat wie zijn beste prestatie Ooit? ooit. Nee, maar, Maar het is die natuurlijk- raakt Thailand haast aan het jongen. Nee. Maar Hussein Ali is natuurlijk zeer matig. En Denzel Hall is misschien nog wel minder op dit moment. En Ja. Brouwde, daar hebben we het over gehoord, met Kees van Wonderen. En die zei, hij is zeer charmeerd van Oliver Brouwde. Maar die jongen is joggetje hier, komt uit Noorwegen. Maar die is fysiek nog net sterk genoeg om al te beginnen. Dus ja, Beetje daarom- wat wie op Kooistrijk had. daar Ja, kun je maar wel en een ik beetje ben maar dus vergelijken. van Johan Cruijff van... Ja, ik Ja. ben dus van het... Ja, dat is juist dan bijvoorbeeld echt zo'n Wiebekooi. Ik kon niet weer kan Wiebekooi, die komt er dus ook in een slotfase. Maar het is in Dordrecht. Maar dan komt het in een elftal wat eigenlijk helemaal naar de Galamiezen spelen is. En dan was zo'n jonkje er nog even in. Dat zoek ik net van. Ik denk dat Henk en dat- Sander straks beginnen maar wieben. Ja, maar net- ik als net- hem, als hem vertrouwen in het begin smijt, dan heb ik er meer begrip voor. Natuurlijk. Als hem naar Ja. een check met mij nog 14 minuten, 16 Maar dan viel minuten. ze het ook net aan als trainers zijn. Nou, dat vind ik inderdaad. Nee, maar dat is toch zo? vind ik net Ulte goed. had Wiebe kapot maken. Nou, Oh. wie is een nuchtere Die harde grapje, kind, dus die redden wel mooi. Oh. Maar dat mag net wel. Want die jongen, A, er valt niks te herin. En B, het kan alleen nog maar, die jongen kweert van. Dat mij onvielen. Ja. De 16 jongen van amper 18 hier, als een soort reddende engel. Op dat moment in zo'n elftal. Zit ze in Emmen, wie het een beetje oors, wat toen weer kan weer onvallen. Wie een geweldige, spectaculaire wedstrijd. En Wiebe erbij, dat opportunisme, paste precies. Ja. Maar jongen, Wiebe die had net een bal oorleggen, amper. Jammer, hier net matten. Nee. Maar hier is de de stad van Cambuur. Ja. De stad wie natuurlijk uitstekend. Maar zo'n punt, nu de eerste 3 wedstrijden. Zeker. Maar die defeesje is natuurlijk, nou ja, lid van de feestje. Zorgkindje, hè? Zorgkindje. Zorgkindje, Ja, een beetje eufemisme uit de kast. precies. Sorry, Want kindje. Sint Jong PSV, Utrecht, Jong Utrecht, zo'n Sint-doelpunten. Nog dan- 4 tolven en 4 Die 3 wedstrijden. wedstrijden. Doelsaldo 21-21. Maar is dat ook net mag een beetje je de wel goals schuld? namen. Is dat ook net een beetje de schuld? Want ik hier de stelling ik onder Andor van Etienne Reijnen had liekevolle schuld onder sportieve malaise als Jos Ulte. Ja, die beide backs binnen natuurlijk wel kaam op vastspraak van Etienne Reijnen. Wol die backs die het Aron vreed spelen. Die Kashili, die komt van Zwolle. Die is goed, Kaskili hè? komt van Zwolle. Dat Die vind ik is echt goed? vind ik die is een prima goed. back. Ja. Oh ja? Ja. Hij zegt natuurlijk net goed uit bij die Nee. jingle van Dordrecht. Absoluut Maar niet. ik vind dat is wel een wel goed backje, hoor. dat is wel in je mij de over mijn like mentaliteit. Ja, die de rest misschien van. Maar ken je ook een beetje voetballen? Of heeft hij vooral over mijn like Nou, mentaliteit? het Dat is is beter dan Hal en Hussein Ali. ja, is hij, ja. type Doken Smit. Nou, Voetbal net de beste, maar gaat altijd voorop in de street. Ja. Oké. Dus dat is een prima onweest. En dan hebben we die jongen, die Pol. Ja, die had me nog net heel wat Die heeft bekoren. mij net op het jury dat hij de gewenste linksback is voor Cambuur. Nee, hij had nog één wedstrijd, want Silla is een kommer die ken ik net, want die is oproepen voor Guinea. Dus voor de invallen. Kraketje, Gineetje in. geen idee. Geen idee. Maar verst, Roelof die wit het verst. Oh, die zie ik het er nou op. Dat zie ik het hier nou op. Ja. Maar nog even dan, jongens. Want sluit het verwachtingspatroon. Daar hebben we het wel vaker hoorn bij Heerenveen, maar ook in Ljouwt. Sluit het verwachtingspatroon in Ljouwt wel aan bij de kwaliteit van de selectie? Nee, Nee. de verwachtingen zijn te heeg. En, het Cambuur is net zo goed. Nee, we hebben Nostradamus Cup. Ja. Cambuur is plak 5 tot zo'n. Misschien wel dichter dan zo'n als 5. Dat is Zeg de spelersbegrutting van de KKD. ja, dat is wat het is. Maar Cambuur, de directie heeft toch ook uitsprutsen. We gaan net voor het kampioenschap. Nee, Nou, je hij- spreekt er net uit. We Oh, gaan net voor nee, het Dat nee, had ze kampioenschap. wel, dat- volgens mij nee, hadden ze dat maar wel zijn. Dat Ja, zou Etienne Hartegraaf. Reijnen niet schrikken. Nou, ik kan natuurlijk moeilijk zeggen, we gaan We gaan voor plek 6. We streven het hoogste na, dat is logisch. Maar je mag er reëel wezen dat plak 5 tot zo'n is. Clear. Play-off En dat je dan- serie. Ja, Prima. play-off serie. En dat je dan het publiek van Maat ziet, maar en er is een uitglied erbij, maar je winnen en je speelt die spectaculair. Prima, niks aan de hand. Maar de verwachting bij het louter publiek sluit er net om bij de kwaliteiten van de selectie. Gerard van der Belt die laatst een leuke uitspraak die. Ja, hele mooie. Dat wie na de fjouwe treien nederlaag van Cambuurtje Jong PSV. Die zei ja, het publiek in Ljouwert, dat vindt het net slim als je maar fjouwe treien verliezen. Dus je doelpunt een spektakel, behalve als het gebeurt, dan winnen ze leven met je 0. Ja, nou ja, zo is het vaak wel, ja. Ja. Maar nog eventjes, Jim, onderbuikgevoel. Denk je, Jim, dat het nou de betere kant op gaat? Mooi zonder Ulte en maar de nieuwe trainers. Waar het dan ook maar wordt, maar we denken al hier Henk en Sandor.
Ja, ik vind het nu daarin. Komt de zwongen weer in? Ik vind het nu daarin. Maar ik heb er toch wel vertrouwen in. Daar is de vertrouwen in. Ik heb wel het gevoel dat Henk en Sandor bij deze club de juiste mensen op de juiste plek binnen als zij de leiding hebben voor de eerste selectie. En wat zei die onderbuikgevoel aan door? Nou ja, ze hebben al bewezen dat ze als geen oor de zwang erin krijgen. Dus ik denk dat die zwang er wel weer in komt. En dat de trainers binnen we voor spelers toch het vuur gaan willen. Nou ja, laat ze daar eens maar beginnen. Dat al die olven toch het vuur gaan. En dan kun je wel weer resultaten halen. Goed zo. Rolf? Zie je waar spelen ze? Het seizoen is in Togo. Dat gaat net terug. Dus we nou in toch de kraker Guineetje in Guinea-Bissau. Oh, ja. En dan tientje spelen ze in Gabon van Aubameyang en David Sambisa. David Sambisa. Waar zit hij nou, Sambisa? Geen idee. Turkije. Zie je het even op? Nee, zit in Turkije. In Turkije? Ja, volgens mij. Hoe zijn we op de ziekje? Dat is basiskennis. Jongens, we beginnen er uit. Mei? Mooi. De overdenking. De overdenking. Ja, We komen er niet we op komen We komen er niet op terug. Nee, Ik begin mooi Roelof. Ja. Roelof. Hussein Ali, Denzel Hall of Oliver Broude? Ja, Broude. Broude? Alle ballen op Broude. Broude we trust. Dan gaan we naar Andor. Die hier ik vriend Wiki hier kan ik op tas zijn, hè? Ja, ik heb me de hele week tarret. Henk de Jong of George Ulte? Nou, Henk de Jong, daarna je trainer wordt Henk de Jong. Oh, vriend Wiki wie dus nog George Ulte, hè? Ja, want die wie doen nog trainen. Dat is echt een labrador, hè? Nee, maar je zit in het voetbal. Dat is een opportunistische woord hebben voor Roelof Jet. Dus denk je maar lekker in mij. En de laatste is van Geert. Jongens. Geert, komt-ie. De Eemhof of de Huttenheugde? Ik zeg toch de Huttenheugde, hoor. De Huttenheugde. Nou, er is een, fijne plek om te wezen, hoor. er is een, heb ik begrepen, een reserveringsvrijkamer van de familie Noppert. Want die kunt lekker naar de wildwaterbaan. Oh, kunnen we stoppen met deze podcast? Ik ga gelijk bellen. Jongens, tegen dank. Nee, weekend ben we er weer. Ik zou zeggen, ontaan. Dag.